Ja, ik zet hem even op tafel, zaak. Oké. Ho, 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 ho. De bestuurder. Oh jongens, ik had een hand vol met hem. Las Jiske. Handjes in de hoogte, handjes in de zee. Zo varen de scheepjes voorbij. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, ik ren haast hele dagen met dit spul in de hand, want we hadden een puppy in de huis. En dat is heel leuk, maar Jiske moet nog een beetje leren dat er net overal pisje kan. Eén ding, het lijkt echt wel eens om me, want als ze echt pisje maakt, gaat ze vaak wel richting de deur in, maar dan ben ik correct te let. Zo snel kan ik net, zeg maar. En ik zeg nou net een plasje, maar ze hier een beetje spuitzaken, hè? Een beetje spui. Ik ga correct brokjes doen, dus ik denk dat ze wat te gulzig geweest is. Dus dat zie ik even opredden, hè? Ja, dus, ach ja. Oh ja, en Jiske denkt dat de poef haar kersen is. Dat hield iets op poef zitten. Nou ja, ik zei zolang het ze net op de tafel zit, dan op de poef mij nu hoor. Tjö, daar gaat ze heel mooi lezen. Nou, ik vind het prima. Ja, ik kom erop. Maar ja, en daarnaast ga ik natuurlijk ook nog steeds een zoon van Zijs en een baby van haast een ier. Dit ik met aandacht gaan maken. Dus dat is ik eerst weer, hè? Nou, let's go. Jiske vindt hem echt leuk zaken. Dit is nog een jitje cadeau, dit zaken hier. Van Ier de Boutje. Echt superleuk ding. Is van Playmobil van die zaken, toch? Jiske. Die maakt het weg. Sammy, die had het daar. Oh, blikje. Nee, Jiske los. Oh, dat mag net. Oeh, rustig. Ik zet hem even op de tafel, zaak. Oké. Ho. De bestuurder. Oh jongens, ik had een hand vol met hem. Las Jiske, las. Mammy, waar de snelste versnelling? Oh, dit is Heid. De man met een baard. Snelste versnelling? Ja? Eén minder, nog één minder. En deze gaat er heel langzaam. Ik denk dat was net van tafel is. En je zag hier nog wat lezen. Dat is de AED, die hing het dus Heid met hem op een zaak. En Jelke en ik ben aangemeld voor Hartslag.nu. En Jelke is al een paar keer op een paard is bij de ding. Ik al een paar keer. Maar van het weekend moest Jelke weer op een paard. Ik moest bij de bandjes blowen, dus dan gaat vaak één van ons beiden. En toen is dus AED ik daadwerkelijk broekt. Dus op zich is dat natuurlijk heel mooi. Ik ben net, maar wel heel mooi dat het echt broekt is. En ik geloof ook dat het slagen is. Dat krijg je net echt. Maar van wat ik hier net zei, is het echt, nou ja, gaat het zien worden hier. Maar nu moet er dus even een nieuwe batterij in en een nieuwe ding. Dus dat ga ik al even besteld. En ik ga hem even op uitzetten. Want ja, hier hing het dus nog net op zijn plak. Dus dat maar we even zo snel mogelijk regelen dat er weer op zijn plak in. Jeremy, want wat hebben we juist te dienstzaak? Want we zijn wat snatterig. Coronatest. We gaan juist naar de GGD wees voor een coronatest. Want in zaak zijn klas ben heel volle mensen positief test. En we hier nog wel een heel grote thuistesten die ik een stukje fjouwer een zaak in. En die winnen al je negatief. Maar nou, we dus... we dus dags verzacht om echt naar de GGD te gaan. En wat voelst er nou van, zaken? Hoe ging die test? Wat moest je al leren? Je draaien. Ja, 3 seconden, hè? 3 tellen. Die heel snel. En voelt die ta of voelt die a? Voelt ta. Zaken vond eerst wel wat spannend. Ja. Maar toen die keer wie toch weg van, wie dit het? Wie dit het nou? En nu krijgen we de uitslag binnen 20 tot 48 uur. Dus zolang maar we een beetje in ons huis blijven. Wie mij natuurlijk wel naar boeten om de beestjes te doen. Maar ik zei dat het me nou nog net echt onlakend om naar boeten. Want check dit. Het is hoenenwaar. En de hoen moet eraan uit. Dus wie moet er toch even naar boeten? En Ja, en? luchtkanon. Oh, zaken weer nog net uit verteld. Praten met me werd er heen, jongen. Jacht. Uit. Oh, dit is wel een super cool ding. Nou, wie hoop je dat het mij valt? En wie van mij het sujet dus wel. Wie maakt er gewoon een leuke pedalen van. Het is ik zat het is. Nou, dan gaan we dan. Ik ga de Rijnkamp van Hilda. Hi. Oh, dan wist ik wat vies op moeilijk. Ah joh. Nou, Jeske wat. Oeh, je bent net in sleet. Weet je wel, Lucas zaken.
Jiske moet dus nog een beetje leren om te keuren. Ik kies nog niet zo goed. Als ze pisje of poepen, moet maar staan wachtje, hè? Met had poetjes mee. Dus dan kunnen we de... Oh, auto. Oh, sjoch. Maar ze zo goed zo. Zo. Goed zo. Goed zo. Ja. Wat is er? Oh, vet knap. Heel flink. Zo, beestjes ben klaar. En omdat het zo vies waar is en we eigenlijk on hoes boem binnen, zei ik van we kunnen wel even een speeltje doen. Dus Zaken en Jiske zullen even een speeltje uit, zie je? Nee, help. Je moet de kist iets naar achter zetten, dan kan de deksel in de trappen. Zo. Ja, en Ildo gaat een beetje lastig. En oh, moest het even showen. Goed zo. Wat voor speeltje hast u het zacht, Zaken? Deze en... Mikado. En ik doe nog een skibbel. Skibbels. Eerst is ze. Dan is eronder. Dat we die dan kissen. Oeh, dit is een lastige. Dit is een hele lastige. Oh, die is... Nee. Die is niet. We hebben leest die even rond. Zo? Ja, zo lijkt die. Ja, mooi ook. En we hadden de meeste stokjes had hij het wond, toch? Ja. Oké. Ik ga er hier, dan maak ik nog een keer, toch? Als die ernaast en het beweegt, dan maak je nog een keer. Ja, Nee, ik hierin. Ja, die is in beweging. ja bewegen. Haha. Dat beweegt de best wel. Oké, ik waai weer. Ja, beweging. Oh, wat lastig is dit. Heel goed. Ja, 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 ja. Oh, nou hier is hem eigenlijk. Oh, jammer. Daar staat je dan. Klasse zo. Jeetje, zongen. Dit is net goed. Haha. Haha. Ja, ja. Dan jeetje, zongen. Wat zijn het? Fietje? Ja. Fietje en Jurgen. Ah. Nee. Ah. Jammer. Deze wordt... Oh, hij zit er bovenop. Nou, wat met hem er bovenop pakken, dat is gemeen. Zandje, zandje. Achtje, zandje. Joontje, achtje. Joontje, joontje. Oh, goeie. 20 joontje. 20 nooitje. 22 nooitje. Zaken gaat boven, kom mensen. Jiske en Ildo koesen lekker. Dus ga ik lekker even een tiert van Zaken. Om even te gerren wat het was, jongen. Hè? En Zaken van ook Skibbo doen. Wie gaat Skibbo junior en Skibbo gewoon. Wie doet Skibbo junior, hè? Ja, de echt. Nee, de nep. Van de, nou, is net nep, is van Ben. Van Ben. Size. Nou. Zo. Doe eens, krijg wel mijn Mikado. Misschien ben ik nou. Dat riemt. Mikado. Nou. Oh, 12. Oh, die is wel schattig. Oh, nee. Nee. En een 8. Ik lees dus. Ik was hier in de bank lezen. Ik hoef er nog maar 1. Oh ik my hoef er goodness. nog maar 1. Ik dacht dat ik zo goed hier heen. 4. Oeh, kan je hier kaart zagen? Vraagteken, die kunnen we er al op, toch? Dit is wel eerlijk, want dan was toen Mikado won. Nog een padje. En ik een Skibbo. Dan nog een patje. Maar eerst even, wat zei dat je mee? Alsjeblieft. Nee. Wat zei je dan? Dan had ik een feestje. Van harte gefeliciteerd. Ja. Toppie. Nou, maar doe wie strek haast. Wie rond moet gewoon net vallen, jongen. Men moest gewoon die 8 halen, die Jochen en ik. Nee, maar vond ik wel. En wist, als ze nou dan een keer verliest,
Dan vind ik het nog leuker als ik je wist. Ja, toch? Ja, zo ben ik. Vissticks it is. Zaken mogen kiezen wat we eten zullen en zaken heel silly vissticks. Nou, dan doen we dat. Het is vakantie, dus dan... en we zijn een beetje van huis gekluisterd, zoals ik zei. Dus ik zei, doe maar eens kiezen. En, nou, lekker. Vis. Nou, deze twee die kent heel goed vinden. Ik al brekken ze me hier de tent zo wat af. Ze houden qua heel veel voet. Zaken is lekker. Dan gamen voor het eten. Krijg nog even een ander ding weer aan de kant, hè? Hij heeft natuurlijk zeker hield hij dat gedonder bij die tablet en de computers. Ik kan nog heel die tijdslimiet erop en dat werkt perfect. Dus dan weet er hoe lang het op mij. Dan hebben we net heel de strijd erop en dan ga ik je zin in. Is het zaken? Lekker. Hoe is het? Knettertroes, zo heet het. Denk erom, net banen. Hoeveel bent er zaken? 1, 2, 3, 4, 5. Mem. Ik weet het. Nee. Ik weet het. Mem, ik moest het tellen. 14. Oh, ik telde er 15. Huh? Ja, zo tel ik tellen? Nee. Oh, nee. Ik mag nergens met me helpen. Ik wil alles zelf doen. 15. 15? 15. En wie ben maar eens draaien? Hoe doen we dat? Hoeveel krijgen we dan elk? Wat is 15 delen terug draaien? Ik hoef net te draaien van die dingen. Net draaien? Net draaien. Maar als er nou 15 hast en die deals terug draaien, hoeveel kan iedereen dan haar? 4? Ja, dat klopt. Hoe is je 5? Nou, wist en ons lid van Peru verheid. Maar ik denk dat eerlijk nog per hebben. Ik denk dat wel lekker vies. En doe een peer. Klap eens in je handjes, blij, blij, blij. Op je boterballetje, allebei. Handjes in de hoogte, handjes in de zij. Zo varen de scheepjes voorbij. Joegai, joegai. Wat dit nou? Ik zagen zo mooi jongen. Klap eens in je handjes, blij, blij, blij. Op je boze balletje, allebei. Handjes in de hoogte, handjes in de zij. Zo varen de scheepjes voorbij. Zo varen de scheepjes voorbij. Joegé! En jongens, we gaan het eten op. En zaken, ik vrees van wat was het dan? Hier wil nog een spultje dan. Hier wil eigenlijk het juist ergens heen. Maar ja, dat ken je het net zaken, hè? Dus we gaan nog een spultje dan. Dus ik hoop gauw dat we hier uit deze thuissituatie wij zijn. Dan kunnen we lekker op paard. Want die bent altijd op een paard. Maar goed, dus nog net. En het is echt meer warm naar boeten. We gaan 4 op een rij was zaken, hè? Ja, en dit was. Oh, en die. Hippo. Hippo hap. Hippo hap. Hey jongens, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet een blauwtje kom even en via het net hetzelfde dan vertellen als telefoon. Want een nieuwe chatvlog. Hey,